Ik heet u van harte welkom bij deze nieuwe editie van SZF Magazine, uw wekelijkse infostop. Onze onderwerpen voor vandaag. U weet dat er heel wat procedures zijn die u dient te volgen indien u restitutie wilt aanvragen als SZF-verzekerde. Daarnaast, in verband met Wereld AIDS Dag, hebben wij een studiogast in de persoon van Ethel Pengel. En tenslotte, u weet dat maandag 3 december internationale dag is voor de mensen met een beperking en wij hebben een bezoek gebracht aan de stichting Mithielschool. Ik wens u heel veel kijk- en luisterplezier. Zoals aangegeven in de inleiding, elke SZF-verzekerde die restitutie wil aanvragen bij het SZF moet een procedure volgen. Er zijn heel wat zaken die u in acht dient te nemen als verzekerde. En in deze aflevering komt Marino Starke, het hoofd van de afdeling overige declaratie, aan het woord. En hij zal het een en ander vertellen hierover. Vanaf 7 euro maanden tenanga 1 euro. Voor monde tenanga vrijdag. Ja? U abi wan chin kantoro na maratrette mol. A kantoro dat hij opo 10 euro maanden. Gomiti 5 uur bakana. Waardoor ayuru sa ikango aksi yura sisi dape, ay dribi uktu gona moro lati. De suma kande ida roko inamang kon fruku mantenja, ta ika lomp sana maratreta mol fu klarutori dape uktu. Sana ding brokede sang wekisi jaso te desmakong aksi de moni. Mi beritanga aksi disi wanti de sansa weshi na solisi lolo sani ne skrif bung meki unaka yeb desma and I hati fie sendegwe fralef na bigisma e konf kosuku de moni dan im senas maf go tek tek stuk baka go set set stuk wan sansa we weshi bung furo na te dresi e pay despa pay gi dresi dan mi wan so desma taki de kiswan kwitansi ma tiden kisa kwitansi disi, de mus aksa apotek ook tuang kasa stroke. Ja, dis na wang kasa stroke, dis na kwitansi. Ja, dus te ala tu sani mus abi, en vooral dis mus de, non so noma yepi, en a hati efu des mako aksi de moni, en i noma yep de fasan dati. Want asan san hat ook tu, nataki, te desma pai giwan sani, dan de neng mus krifi tapa papira fu kan bek un kan shitak apaigi asmarati mana solisi ai gebeur taki des mane ne skrif bun toch en fu afou dati ai hat unu fu sen des magwe des mi ba begi de lukumana arkiban taki te ye ki son papira tap sang des mas krif gi tak na yu pai be fu be gi wan brel dat i mus luku taki you neng skrif bung. Bijvoorbeeld, was man neng Bihari. Maar Bihari is skrifi nangawa E tabakasi, Bihari. Toch? Maar tapa papira skrif Bihari sonra E. Nabakasi. Na tu sort neng dape, da a roko dati, ay buriagi unono, fuka sabi ef na a very very sma dape. Da wel wapan fasi fa ukan luko wan boit anning ook to a datum moet skrifi, ook to a SSF nummer moet skrifi, en ta SSF nummer de, dat u kan luku in a systeem, fu luku if na a very very smart dati, vooral even a ben karta, dat u kan luku moro fini, maar, dus ma moet verstaan dat if gi, boon furus ma u moet go do asan dati, a roko, e fasi, toch? En ala de, na bijna 130 sma, we kies jaso want te pa kantoro, hoofdkantoor, sa ik kon suku de money baka. Dus, if
na wansma om ons tan akatum si langa da even vergi des massa e wakti den beurt san kan de des stuk voor den boe helemaal dus apisat ook te mijn actie met des man let op zij zou moest check ook toe na taki de karta voeding no verval te de ko actie amoni ja efu skrifta pa karta I go een voorbeeld vanaf januari tenanga november ja dat is maar moest let op taki tering konjaso tak akarta ablibi ete kuta kenso ja mikar wan ten dape ma gewoon sa moest luku if a datum fu akarta if ablibi ete ja if akarta kan gebruiken if a datum boom dus sa moest checka to dat bungino ook to sa moest check ook to na taki ifu de ning skrif na wan datra oso ja door regel na SZF dat taki zodra you na SZF verzekerde you ning moet skrif tapa lees voor een huisarts van oso datra ja dat pe ning moet skrifi if dat no do te umus jeb you jaso asani ocha bruya gi you nangami dus we boxes maar voor checka to dat boom. En dat er aan hier bijvoorbeeld moko actie money voor een dienst no so product sami pai. Baka olanga mi apleti tap so wang money ete. Olanga mi kan hor so wang bon na mi fukong baka tang e mi be pai gi so wang ten luku den bonja. Mi kon actie mi money baka. Mo pika actie di so te you apleti fukis pai gi wang sanina unu. Dan sawe luku na oteng yu paigi asani. Ya? Bijvoorbeeld, if you go do fysio, toch? Fysiotherapie, en you doing vorig jaar, a jaar di psa. Dan gi unu a belangrijk fushi, if tap a momenti dati, yu ben mek leti ete tap asan dati. If yu ben mak kise ete tap a moment dati. If yu ben mak kise ete, was na tide ikonang a papira fu aksi moni baka yo kisa moni toh dat na prince paris an sawe luku ya yeah? Just so that apasante roko we luku efu ibem mag if you be up lady tapasani ete na saatwe luku fosi and then if you be mag lady kisi moni. En zoals aangegeven, onze studiogast mevrouw Pengel, een heel bekende in de Surinaamse samenleving. Mevrouw Pengel, welkom. Dank u wel. Ja. We hebben u naar de studio gehaald om met u te praten. In de samenleving bent u bekend als iemand die sinds jaar en dag bezig is geweest met de bewustwording wanneer het gaat om HIV-AIDS-preventie in Suriname. Wereld AIDS-dag, waaraan moeten we denken? Waaraan we moeten denken natuurlijk zijn de mensen die getroffen worden met HIV en ook naar hun familieleden toe om solidair met hun te zijn. En hoe zouden we dat moeten plaatsen op zijn Surinaams gezegd? Nou, om de mensen te ontarmen, maar niet te discrimineren. Ja. Want dat komt veel voor, hè? Jawel, discriminatie komt in vele vlakken voor. Kinderen die naar school gaan, als men weet dat hun ouders geïnfecteerd zijn, worden ze ook gediscrimineerd. Mensen krijgen geen baan, mensen worden ontslagen van hun werk. En ook heel veel mensen, als we gaan met name mensen met HIV en de LBT-gemeenschap, dan ook worden hun rechten dus geschonden. Ja. Maar als we het zo zouden bekijken, Suriname, wat zegt de cijfers qua aantal besmettingen anno 2018? Nou, recentelijk zijn er cijfers uitgegeven dat er 4800 mensen met HIV leven. En we zijn op zoek naar de andere 4800 die seksueel gemeenschap hebben gehad met de anderen. Want deze mensen komen nog steeds niet voor behandeling. En het is heel belangrijk dat de mensen op een vroegtijdige manier worden behandeld. Is er een reden daarvoor waarom men zich niet opgeeft voor begeleiding? Of? Ja, het heeft met stigma en discriminatie te maken, maar met name zelfstigma. Vele van de mensen die met HIV leven, stigmatiseren hunzelf.
Dus dan gaan ze niet naar de dokter, willen niet weten, sluiten zich op in de kelder, maar zitten nog steeds in de ontkenningsfase. En zulke mensen zijn dan heel moeilijk te bereiken. Je hebt ook een groep mensen die de medicatie halen, maar ze nemen het niet eens, want ze verstoppen het in een kaas of onder hun bed. Maar juist door de medicatie te drinken, kan je gezonde leefstijl op nahouden. Dan kan je ook undetectable blijven. Undetectable betekent dat het virus dan niet meer te meten is in je bloed. Het slaapt. Dus je kan ook oud worden met het HIV-virus. U bent degene geweest, zoals aangegeven in de inleiding. U bent bezig om de bewustwording op gang te brengen. Maar ook deze groep mensen die onderdeel zijn van onze Surinaamse samenleving ook te begeleiden. Wat is uw algemeen beeld in het dagelijks leven? Onze algemeen beeld in het dagelijks leven als de mensen komen voor hulp, is meestal de mensen komen van hun baso, komen informatie halen, die sociale ondersteuning. Vooral die baso-kaart is zo belangrijk voor de mensen. Soms moeten ze heel lang lopen. Maar via de sociale zaken worden ze dan naar ons verwezen, waardoor het iets makkelijk voor hun gemaakt wordt. Vooral de mensen die nieuwkomers zijn, die aan medicatie willen beginnen en je ziet het stukje hoop in hun leven. Natuurlijk huisvesting, mensen hebben soms geen eten, hebben veel kinderen die ze moeten verzorgen en dan doen ze een beroep op ons, maar natuurlijk het counselen. Hoe ze moeten leren omgaan met hun HIV-status. Ja. En hoeveel mensen krijgt u per dag of per week bij u op kantoor die graag begeleid zouden willen worden? Want in feite, het ligt daar, die begeleiding. Want eenmaal zo neem ik aan dat je als persoon niks meer kan doen dan alleen zo proberen door het leven te gaan. Nou, je kan heel veel, maar je moet ook willen natuurlijk. Hè? Vooral als je je medicatie op tijd inneemt, kan je heel lang leven. Maar je moet ook openstaan, je moet ook willen natuurlijk. Maar vaak genoeg zie je dat mensen ook gestrest zijn door al die omstandigheden om zich heen. Die stigma waardoor ze niet echt goed in hun vel zitten. Alleen soms als je met ze praat, moet je zo voorzichtig zijn wat je zegt. Want dan voelen ze zich ook gauw beledigd. Maar wij maken ons ook het grootste zorgen. De onveilige gedrag van sommige mensen die weten dat ze geïnfecteerd zijn. En nog steeds dan die anticonceptie voorbehoedsmiddelen niet gebruiken. Geen condoom. En mensen komen, die heeft me geïnfecteerd. Dat zijn dingen die ons heel veel zorgen baart. Want hoe je draait of keert. Je gezondheid en je verantwoordelijkheid ligt ook in je eigen hand. Als ik u nu zo een handdruk zou geven of ik zou u een brasa geven, dan kan ik als persoon ook zo geïnfecteerd raken. Klopt ja, dat zijn die mythes die er nog steeds gelden. We maken het bijna ook elke dag mee, ik ook soms hoor. Vooral als je in openbaar vervoer zit, dan heb je ook soms van die mensen die vervelende opmerkingen maken. Kinderen, wat ik al zei, volwassen mensen die ook gediscrimineerd worden door hun familieleden, die op straat worden gezet, als de familie dan weet. Dus het heeft dan natuurlijk zijn impact op de mensen van, ik ga mijn mensen niet zeggen. Men is bang voor de discriminatie, de liefde die men dan gaat ontnomen worden. Mensen willen niet bij je eten als er een verjaardag is en iemand weet, in dat huis woont er iemand met HIV. Dat zit de jarige na de pauze te kijken, al het eten blijft staan. Want niemand durft bijna te gaan eten op te scheppen. Mensen denken nog steeds, als ze je handdruk geven of als ze in je beker drinken, die discriminatie is er nog steeds na zoveel jaren werk. Wat zouden we met z'n allen moeten doen om dit tot het verleden te laten behoren, de discriminatie? Voor mij is het natuurlijk de informatie. Dat de mensen zoveel mogelijk tot zich moeten nemen. Want als je goed bent ingelegd, je bent goed geïnformeerd. Als iemand naast je staat en iets negatiefs zegt door onwetendheid, dan ben je degene die degene moet corrigeren. Dus er moet meer campagne komen, denk ik, zowel op radio als televisie.
dat er de bewustwording weer op gang kan komen. Zodat mensen weten niet dat als je mijn handdruk geeft of als een kind in een crèche daar zo gaat, dat alle hulpverleners zeggen, ik wil niet werken met kinderen of met mensen met HIV. Of als je ook niet kan solliciteren voor een baan in de verpleging, een opleiding. Dat zijn allemaal dingen die nog steeds gebeuren. Wat is het thema voor dit jaar? Het thema van dit jaar is ken je status. Want het is gebleken dat heel veel mensen hun status niet kennen. En we willen hebben dat we de 1990 doelen bereiken. Dat minder mensen geïnfecteerd raken. De mensen aan de medicijnen blijven, therapie onthouden blijven. En zoveel mogelijk de mensen hun status weten. Zodat ze gelijk aan de therapie die heel belangrijk is voor ze kunnen starten. Het boodschap wat ik voor de Surinaamse gemeenschap heb is ga en laat je status kennen. Het is beter om je status te kennen zodat je aan de medicatie kan beginnen. En wees lief tegen elkaar. Want HIV en AIDS is geen ziekte die waarvan je dood gaat gaan. Het is een chronische ziekte. Dus we kunnen met z'n allen voor vechten dat wij in een wereld moeten zijn waar er geen discriminatie is tegen mensen. Bij elke vorm van beperking dat men gewoon aardig tegen de mensen zijn. In verband met de Internationale Dag voor de Mensen met een Beperking hebben we een bezoek gebracht aan de Stichting Methielschool, die op een gepaste wijze onderwijs geeft aan kinderen met een lichamelijke en een lichte geestelijke beperking. If I can see it, then I can do it, if I just believe it. Stichting Methielschool is een school, school voor kinderen met een lichamelijke beperking. Is een speciaal onderwijs wordt hier gegeven. En wij proberen de kinderen middels praktische, maar ook het educatieve, de kinderen een beetje te vormen, zodat ze later een beetje zelfstandig kunnen worden en in de maatschappij kunnen opgaan. Eigenlijk wordt het curriculum van het normaal onderwijs afgewerkt, maar natuurlijk zal er een achterstand zijn. Dus daarom is het speciaal onderwijs. We hebben 71 kinderen in de leeftijd tussen 4 en 18 jaar. En dat we hier ook naast het speciaal onderwijs het voortgezet speciaal onderwijs hebben. En we hebben 4 schoolbussen. Een deel wordt door ons opgehaald. Een deel wordt door de ouders gebracht. En een deel wordt door zorgvervoer gedaan. Waarbij de ouders dan voor zorgvervoer betalen. En een deel zoeken wij donaties voor de kinderen die geen zorgvervoer kunnen betalen. Op de dag, Internationale Dag voor de Mensen met een Beperking, heeft u een boodschap naar uw landgenoten toe? Ja, dus landgenoten op de eerste plaats. Brengt u alstublieft uw kind naar school. We hebben een revalidatiearts. Die gaat dan een beetje een quickscan maken of dat kind hier thuis hoort. Of verwezen wordt naar een andere school. Want er zijn nog andere bijzondere scholen en speciaal onderwijs die speciaal onderwijs verzorgen. En ja, wij doen van onze kant ons best om deze kinderen ook een leven, een toekomst te bieden in de maatschappij. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. Houd u de wachtdienstregeling voor dit weekend in de gaten. Dit doet u via het SZF service nummer 148, de SZF website, de SZF Facebook pagina, de lokale dagbladen, maar ook via de SZF mobiele applicatie. De wachtdienstregeling, een public service van uw trouwe zorgpartner, het SZF.
Heeft u vragen over dit programma? Bel naar de afdeling Voorlichting en Klantenservice op het nummer 477-101, toestel 284-414. Voor meer informatie over de SZF-voorzieningen, belt u met de afdeling Klantenservice op het nummer 477-101, toestel 281 of 283. En beste mensen, zo zijn we gekomen aan het eind van deze aflevering van SZF Magazine. Wij wensen u prettige en gezonde dagen toe. Let op uzelf, vooral op uw gezondheid. En graag tot de volgende week met een nieuwe aflevering. Goeiedag.